Een dorpje waar ik heel erg trots op ben. Er lopen soms schapen hier over de weg. Carnaval, de autorodeo, het toneel. De oudste dorp van de gemeente Voorst. Er wordt veel verbinding gelegd, er wordt gesport. Als ik toch zou kunnen wonen, dan zou het mooi zijn. Mevrouw Jorisma, van harte welkom in onze prachtige gemeente Voorst. Als ik Te Wolde weer in kom rijden en ik zie de molen, dan ben ik thuis. Dit is Te Wolde. Een dorpje waar ik eigenlijk heel erg trots op ben. We hebben sinds kort ook de nieuwbouw. Met prachtige huizen. Vlaandorpzicht heet het. Ik wil je van harte uitnodigen bij Speeltuin De Wiek. Daar woon ik dichtbij. Veel plezier met een nieuwe baantje. Ik voetbal. Met mijn team. Op vrijdagavond. 7:30. En als u ook van voetbal houdt, dan bent u van harte welkom. Vanuit het meest noordelijke dorp van de gemeente Voorst heet ik u van harte welkom als de nieuwe burgemeester van onze gemeente. In Nijbroek gebeuren hele mooie dingen en op het gebied van cultuur, historie en landschap hebben we u zeker wat te bieden. Ik wens u heel veel succes en veel werkplezier en graag tot ziens. We zijn hier in de nieuwe speeltuin De Spoortuin. Wat wij hier graag willen is dat er meer saamhorigheid komt in de buurt. En 24 september met Burendag de speeltuin gaan openen. Dus u bent van harte welkom. Ik heet u van harte welkom in het mooie Voorst en dan met name in het mooie Twello. U bent altijd welkom bij Trefpunt Duistervoorde. Wij zijn een organisatie die ervoor zorgen dat ouderen en eenzamen 7 dagen per week een heerlijk bakje koffie kunnen drinken. Welkom burgemeester. Welkom in het oudste dorp van de gemeente Voorst, Willep. We staan hier op de minimarkt. Een gezellig gedoe elke zaterdagmorgen. En we nodigen u graag uit om hier te komen en kennis te maken met meerdere Willepenaren. Op een zaterdagmarkt is dat je kijken. Dat vind ik wel mooi van de burgemeester. En een keer op zo zijn kijken. Dan weet ze ook hoe dat er is. We staan hier bij Pampus in de Posterenk, een van de grotere jeugdshozen van de gemeente Voorst. En met een rijke historie, meer dan 50 jaar bestaan. Wij zijn een actief dorp met vele vrijwilligers. Ik las ergens dat u een afstudeerscriptie had geschreven waarbij de titel was Veel zalm, maar veel te veel volk. Nou, u zult u weinig zalm tegenkomen in Posterenk en ook niet te veel volk, want Posterenk heeft maar 300 inwoners. Maar wat u wel zult tegenkomen is een heel sociaal bewogen gemeenschap, waarbij noberschap nog steeds heel belangrijk is. Wij zijn van de Stichting Behoud Wilke Molen en wij zijn betrokken bij Monument Wilke Molen. En we zouden u graag eens een keer uitnodigen om te komen kijken. Maar dit jaar hebben we een grote restauratieproject, heet Het Dak Eraf. Nou, we willen graag dat je een keer komt kijken hoe de restauratie verloopt. De recreatieplas is natuurlijk erg mooi. Je ziet hier ook heel veel wandelaars die hier komen en die daar dan naartoe wandelen. De hele buurt zorgt er ook wel voor dat, dat het ook mooi eruit blijft zien. Zoals van, hè, als de boompjes niet goed zijn, dat het ook wel weer vervangen wordt en het er allemaal netjes bij ligt.
vanuit Stenen Kamer wens ik u van harte welkom als nieuwe burgemeester van de gemeente Voorst. En we willen u dan ook van harte uitnodigen. Kom een keer kijken. Kom een keer naar Stenen Kamer toe om onze, ja, het gemoedelijke kleine tuinersdorp aan de IJssel, net aan de grens van Gelderland, eens te komen bekijken en we hopen u snel te zien. Welkom in Voorst, burgemeester. Wij wonen hier nu 6 weken, dus ik nodig u uit om samen met mij Voorst te komen verkennen. Hij gaat u gewoon rondleiden in ons dorp. Dan kunt u het samen ontdekken, Voorst. Nou, ik ben import in Voorst, maar we wonen reeds 30 jaar. Iedereen zei van, nou, die zijn zo weer weg. Maar het is hier fantastisch wonen, prachtige omgeving. Ik sluit me graag bij aan. Het dorp Voorst is heel mooi. Het verenigingsleven is heel mooi. Het zou best mooi zijn om te komen kijken bij de vereniging. Hartelijk welkom in ons mooie buurtschap Gietselo en Appen. Wij wonen hier met heel veel plezier. Je kunt hier prachtig wandelen en fietsen. We groeten elkaar ook altijd. U bent van harte welkom en we hopen dat u van de zomer hier rondfietst. Ziet hier beelden uit Klaarbeek. Dit is een mooie nieuwbouwwijk. Ik ben een van de vrijwilligers van handwerk en creatief, zegt u misschien niets. Maar als u van handwerken houdt, zou u altijd een keer op een donderdagmorgen op de MRC kunnen komen om eens te kijken wat wij met onze groep dames doen. Geachte burgemeester Jorisma Verkade, ik, Peter, Prins Peter de Eerste, van de buurt van Jan tot Pim, naar het Jarenshuis in de Zwarte Kolk wil ik bij deze van harte welkom heten in de gemeente Voorst. En u graag een keer uitnodigen om samen met ons een van de evenementen te vieren hier in het dorp. We zijn van de groep van het Jeu de Boel hier in Willewachterhoek. Dat is een hele kleine gemeenschap. Wat we hier allemaal samen doen, dat is groot. We staan allemaal samen sterk, we staan overal achter en we doen het allemaal met elkaar. Hierbij willen we u graag uitnodigen. Kom naar Willewachterhoek. Kijk ons naar met Jeu de Boel. Van harte welkom in het mooie Teuge. We staan hier op het schoolplein, achter het speelveld. Op het speelveld gebeuren veel activiteiten. Er wordt veel verbinding gelegd, er wordt gesport. En veel verbinding wordt ook gelegd door onze dorpscontactpersoon, Stephanie Verraaien. Als dorpscontactpersoon bezorg ik ook eigenlijk altijd de welkomstmanden. We hebben in Teuge een welkomstman voor iedere nieuwe inwoner van buiten Teuge. Dus voor u hebben we ook een mooie man. En we zullen zorgen dat hij binnenkort bij u terechtkomt. Hey Paula! Hey Paula! Welkom op het mooie dorpje De Vecht. We willen jou graag heel vaak terugzien, want er is hier heel veel te beleven, Marjan. Wij hebben een speelvereniging met actieve vrijwilligers. De optochten met de kerst hier, daar lopen soms schapen hier over de weg. Kortom Paula, je bent van harte welkom hier. Kom op. Kom De Vecht bezoeken. We gaan een biertje drinken. Mevrouw Jorisma. Oh Jorisma. Mevrouw Jorisma. Mevrouw Jorisma. Van harte welkom. Welkom. In onze mooie gemeente Voorst.